Goedemiddag. Goedemiddag. Onderweg. Ja, ja. Ja, ja. Ziet geen meneer Smeets? Ja. Ja, want het was of Smeets of Tan, hè? Ja. De Indiaan, meneer. Ja. Meneer Smeets. Ja. Wat is het verhaal achter de Indiaan? Die heb ik van de buurman gekregen. Is dat Van de alles? overbuurman. Ja. En ik vond het wel leuk. En dat boom, ja, dat moet dan de totempaal voorstellen. Hè? Ja. Is het kunst? Weet ik niet. Geen idee. Geen idee. Maar niet iedereen zou je een Indiaan in de vuurtuin. Tuin hangen. Ja. Maar ik vond het leuk. Ik denk, ja, wanneer? En de overbuurman, is dat dan... Huh? Is dat de meneer die door ook zijn gevel zo... Nee, dat is van de dagbeker. Dat is van de dagbeker hier. Snap je? Maar de buurman, dat woont daar neven dan. Is dat een kunstenaar of wat? Nee, ook niet. Hij had ooit een keer gekocht en hij had hem achter in de tuin gehangen gehad. En toen wouden we hem wegdoen en wouden we hem aan de overburen geven. En ja, die zag er wel vooral al zoveel van die kunststukken. En ik zeg, wat deed ze dan met me? Ja, ik gooi hem weg, denk ik. Ik zeg, kom, en dan hang ik hem weer aan de boom. Dat vind ik wel leuk. Want dan had ik hem namelijk ook wel willen hebben, ja. Ja, dus, Moeten we niet bang zijn dat het... Nee, maar ik heb ook een probleem. Hey, ja. we zien nu Ja, Beek. in Beek is dit. Ja. Ja, want we wisten het even niet. Soms zijn we zo geconcentreerd rond het rijden dat we het, we het even niet meer weten. Ja. Je woont hier al lang? Je zit Ja, echt vanaf van Beek? van Spoorbeek. Spoorbeek vandaan. Ja. En hoe zit je hier terechtgekomen? Ja. In Spoorbeek hebben we in de tijd in 75 of 70, dat wordt binnen niet gebouwd. Hè. Dus er was geen woningen in voorraad voor jonge stellen. Snap je? Jonge stellen? Ja. Was dat ook al die combinatie toen? Welke? Ja, Smeetstan. Ja. Smeetstan? Ja. En dan is waar zou je die naam uit kennen? Is dat... China. China? Ja. En hoe lang ziet je al een stijl? Vanaf 1970. Hallo. Hallo? Ja. Een oude. Dat is nog in met propellers, denk ik. Ja. Dat is, Normaal gesproken zussen dat soort dingen alleen met de TV-afvuur komen, maar vertel, is het meneer of mevrouw Tan? Mevrouw Tan. Maar dus met Chinese roots? Ja. Dat is originele Chinese. Ouders zijn Chinees, opa zijn Chinees. En is Zeedel ook geboren? Nee, in Indonesië. In Indonesië? Ja. En hoe bent u elkaar dan tegengekomen? Ik ben in Indonesië geweest als ontwikkelingswerker. Snap je? Ik heb daar ontwikkelingswerk gedaan. En dan heb ik ze leren kennen. En van het ene is voor de andere. En wat deed Zeedel? Zij was daar opleiding voor pedagogen, ja. Oké. Pedagogen, ja. Hé, maar ontwikkelingswerker? Ja. Hoe word je dat? Ja, ik bedoel, ik was veel misdienaar geweest in de retraitenhuis in Spoorbeek. Bij die Jezuïeten in der tijd, ja. En die ben ik een jaar kinderseminarie geweest in Rolduc, maar ja, dat was een beetje te hoog gegrepen. En toen hebben de Jezuïeten weer gedacht van, van maken van hem een broeder, snap je? En een broeder? Ja, dan ben ik 8 jaar broeder geweest bij de Jezuïeten. En op een gegeven moment zag ik het niet meer zitten hier in Holland, dus qua werkgelegenheid als broeder, snap je? Toen dachten ze van, misschien is Indonesië wel gaat voor dich. En toen heb ik de vrouw leren kennen binnen een jaar en toen zijn we, Gauw genoeg getrouwd ook? Ja, nog een half jaar. Oh, nee. Ze is, heb ik eerst de studie laten afmaken, dus die was nog met de studie bezig. Dus die is nog 2 jaar langer doorgebleven. En in welke tijd was dat? 68, 70, ja. 68, ja. Nu ben ik naar Indonesië geweest voor een jaar. Ja. Maar, dat is... voor die tijd was dat nog niet zo vanzelfsprekend dat dan een vrouw de gelegenheid kreeg van haar man om zo maar even de studie af te maken. Nee, waarschijnlijk niet. Nee. Ja, dat heb ik gedaan. Ik zeg, maak de studie maar af. Ik bedoel, dan heb ze tenminste geld voor op te staan hier. Heeft ze er nog iets mee gedaan? Ja, ze is groepsleider geweest
bij in Heerlen, bij de, hoe heet dat? Die vroedvrouwenschool. Ja, dat is de groepsleider geweest voor ongehuwde moeders. Dus die werd zelf toen al nog ongehuwd. Maar geen moeder. Is dat er wel van gekomen? Waar bleef? Ja, zijn kindjes gekomen, Ja, één dochter die zit nu in Bonaire met haar mannen. Dat is uitgezonden vanuit vanuit de AMC in Amsterdam. En, medicus? Ja, kinderarts. En die komen nu in juli terug en dan zijn ze 1,5 jaar daar geweest. En weer hebben ze daar 2 keer opgezocht in Bonaire. Leuk? Ja, dat wordt moeite waard. Ja. En nog meer kenger? Nee, één, die is inmiddels gestorven. Die was met 12-jarige leeftijd is die gestorven aan leukemie. Die hebben 8 jaar met gedokterd. Dus leukemie geconstateerd toen ze 4 was? Ja, toen ze 4 was, ja. En 8 jaar mee gedokterd? Ja, naar Radboud en Nijmegen en dergelijke. En dat was toen de enigste... Dan praten we over de jaren 70? 70, ja, 70. Die is in 71 geboren, ja. Heb je dan nooit achteraf gedacht van, worden ze maar wat verder geweest? Ja. En we weten nog waarschijnlijk hoe het vandaan komt. Van de DSM. Ja, maar op een gegeven moment waren er een stuk of 4, 5 hier in de omtrek Kengem die leukemie is, snap je? Maar ja... Maar waar zou je dat dan vanaf zien gekomen? Van iets wat in de lucht gezet? Serieus? Ja, dat moet wel, want anders kent dat toch niet. Dat is dan toch wel een hele bittere pil? Ja, maar ja, ik bedoel... daar leeft ze ook op een gegeven moment naartoe, ook wel weer, snap je? Dus ja, dat op een gegeven moment een einde moet komen. Want dat hij regelmatig niet, maar om zoveel jaar kreeg hij een terugval, snap je? En dat kind wou zelf niet meer. Een kind van 12 dat geen zin meer heeft in het leven. Wie houdt ze? 12, Mildred. Ja, die zei van mij hoeven die behandelingen niet meer. Maar die kregen ruggenmergprikken, borstbeenprikken. Dus zijn maar goed. En dan, dan wordt het dan wel zoiets dat de specialist deed eerst een verdoving voordat er die prik zat. Want dat zijn behoorlijke prikken. Een verdoving met een noot voordat de andere noot gezet wordt? Ja, dat kan weer, ja. Ja, dat wordt zo. Waar is Mildred nou? Die is... Leed ze begraven in de buurt? Nee, in Radboud of Jonkerbos in Nijmegen. Want het heeft zich ook beschikbaar gesteld voor de medische wetenschap, snap je? Dus, wou je dat zelf? Ja, dat wou ik zelf, ja. Wat een wies kind al, op 12-jarige leeftijd. Ja, dat wel. Was op een gegeven moment ook voorbij, als het ware, snap je? En dat denk ik weer. Want het was ook precies, dat Kerstmis ben ik er niet meer, maar Sinterklaas ben ik er nog. En de 12e van de 12e, 12 jaar oud, ja, stoof ze. 12 jaar oud, 3 keer 12. Knap hoor. Ja. En de andere dochter, wie had die? Audrey. Mildred en Audrey. Ja. Heb je allebei een voorkeur voor Engels aandoende namen? Ja, waarschijnlijk de vrouw, ja. Ja? Ja. Maar Mildred heeft niks met George en Mildred te maken? Nee, niks. Nee. Die vond dat een leuke naam, ja, en dat deed. Maar goed je nog wel eens naar Nijmegen? Oh ja, regelmatig, ja. Ja, ik heb daar nog veel vrienden zitten onder de Jezuïeten, snap je? En die hebben dan nog een behoorlijk huis in Nijmegen. De broeders? Nee, de paters. De paters? De paters, ja. Dat is samen, ja, de paters en de broeders. Bij sommige orders nee, dat is het apart, maar bij die Jezuïeten wordt het samen. Mogen we dan nog steeds broeders Smeets tegen ook zeggen? Ja. Ik ben het niet meer. De paus heeft me ontslagen, of ontheven. Hè. Dus ik heb dat ook... omdat ze eeuwige gelofte gedaan heeft, moest ze dat ook... maar je hebt wel een wijding tot priester gehad? Nee. Okay. Broeders niet. Broeders niet? Nee. Ja. Heeft dat nog iets met... heeft dat nog iets met geloof te maken? Wat oog betreft? Nee. Als je terugkijkt? Ja. Oh zo, ja, ik heb een mooie tijd gehad en ik heb ook de kans gehad om er naartoe te kunnen gaan. Als ik misschien gewoon in het Spoorweg gebleven, ja,
dan word ik daar nooit terechtgekomen in Nijmegen en in Indonesië en noem maar op. Ja, dus het gegeven dat er in Spouwbeek geen huis gebouwd mocht worden, dat heeft er uiteindelijk wel voor gezorgd dat je wat van de wereld gezien hebt en dat je ook echt genoten. Nee, dat was van tevoren al. Dat was van tevoren al? Ja, want ik bedoel, werd het nadat mijn vrouw dus over is gekomen dan, zeg maar, dat die, dan was ze voor een huis gaan zoeken in Spouwbeek of omgeving, snap je? En toen zijn we een beek bij de Karmel flats terechtgekomen, snap je? Dat was de eerste 5 jaar gewoond en toen zijn we hier naartoe getrokken. Volgens mij gaat het nou dadelijk heel hard knallen. Nee, wacht maar dan. Je kunt gras toegaan. Dan gingen mijn gasten violen of de Afrikaantjes. Dat willen we niet hebben. Nee. Nou ja, nou was de Indiaan de aanleiding. Wie lang hangt hij er al? Want hij is behoorlijk verschoten. Ja, bij mij ging er misschien 3 weken. Of zo kort maar pas? Ja. Oh. Maar bij hem, ik weet niet, misschien wel jaren gehangen. Nou, het opperhoofd heeft volgens mij al het een en ander meegemaakt in zijn leven. Dat denk ik ook, ja. Hoe kijk je terug op het ontwikkelingswerk? Want zit je door naartoe gestuurd alleen maar om zieltjes te winnen? Nee, om weer dat in een timmerfabriek. Dat werd opgezet door een broeder ook. En die maakte daar kerkbanken, schoolbanken, noem maar op. Alles voor het onderhoud van kloosters en gemeenschappen en katholieken. Ja, en noem maar op. Ja. Heb je ook door zelf nuttig gevuld? Ja. Ja, want ik heb van tevoren ook weer dat stages gelopen hier in Europa. Met Engeland tot Engeland. In verband met de haaiers, ze haaien daar van die houtbewerkingsmachines, die worden in Engeland geproduceerd, snap je? En zo ben ik daar ook een keer in de maand geweest, in zo'n fabriek. En toch is het kruis is nog altijd bij, hoor. Ja, al is het wel klein, maar het is er nog. Ja. Oké. Dankjewel. Ja, graag gedaan. En huur ik nou weer dat kunnen we weer rennen, ja. Dit is de Noord-Zuidbaan en hier is het tietje lang, of hebben ze ook Oost-West gevlogen. Dan moet ik weer het Zuidwest of Noord-Zuid.